Dat is een gigantische bladmassa hier, zoals je ziet. Ja, dat is op zich gezond, er komen geen ziektes of plagen aan het product. En de eerste keer toen we die zagen wisten we niet eens wat het was. Het lijkt wel een beetje op onkruid. En toen we het product zagen en het lag hier in de winkel, nou, toen dachten we dat is misschien een mooie teelt voor bij ons. Een jaar of 4 geleden kwam aspergeteler Frank Goerts op het spoor van de zoete aardappel. Een product dat aan een opmars bezig is in kookrubrieken en als frietvariant op de kaart staat in menig horeca-etablissement. De meeste knollen die hier verkocht worden in de winkel komen nog uit de Verenigde Staten. Maar daar wil Goerts verandering in brengen. Dus de Limburgse bataat zegt dat heeft gewoon de toekomst. Zoals het er nu naar uitziet wel. We moeten natuurlijk wel iets kunnen verdienen. Hopelijk kunnen we concurreren met de Amerikanen, maar we denken van wel. Tevreden? Ja, met deze maat zijn we tevreden. Ja, dit zijn de mooie. Dan kunnen we ook de opbrengst bij elkaar krijgen. Ja, hier worden ze dus gewassen en gesorteerd op maat. Want die dingen die worden op maat verkocht. Dus heb je verschillende sorteringen, de S'jes, de M'tjes en de L'en. En dat betekent dan de grootte en het gewicht van die dingen. Hier worden ze in kistjes verpakt of in grote boxen kunnen ze de opslag in. Of in kleine kistjes dan kunnen ze gelijk naar de winkel. Vooral de hete nazomer van nu speelt in het voordeel van Goerts. Eigenlijk had de teler al volop willen rooien, maar met de weersvooruitzichten van de komende dagen heeft hij dit nog even uitgesteld. Nu is het weer zo extreem goed en die dingen moeten net dit weer hebben. Dus we hebben besloten om zeker nog een week te wachten voordat we volop gaan beginnen. En wat maakt het verschil, zeg maar, een week goed weer? Nou, we denken dat in een week tijd tussen de 5 en de 10 ton product extra geoogst kan worden. Dus dat scheelt een slok op een borrel, zullen we maar zeggen. Dat is een hele slag op een borrel. Dat is misschien net het verschil tussen net iets kunnen verdienen of net niet.